Een ex-moor Mary, levenloos op haar zij. De familiegroep dicht om haar heen. In rangorde nemen ze afscheid. De laatste kuddegroet. Ze ruiken en likken haar stille lijf. Laten haar. Alleen een jonge hengst, haar veulen van vorig jaar, die draalt nog even. Maar ook hij moet afscheid nemen. De ex-moorfamilie heeft zich herpakt. Ze dollen wat bij de opengegraven vennen. Met z'n allen het heldere water in. Knabbelen aan sprietjes die net boven de waterlijn uitsteken. Dan een zandbad. Heerlijk dat rollen. Zo raak je stof, aangekoekt zweet en losse haren kwijt. Een jong doet het na. Nog niet zo simpel dat rollen. Iedere hengst wil wel leidhengst zijn. Je altijd moet bewijzen. Dat hoort bij het hengstenbestaan. Laat de een wat paardenvijgen achter, dan vlacht de ander zijn geur er wel overheen. De veulens rennen tussen al die koude drukte door. Ze zijn een springend veld. Leven dat vanzelf groot gaat worden.